Oh, de laatste dag voor ik vertrek. Ik vind het heel erg spannend, omdat de laatste tocht toch wel wild was. Dit is mijn inklaring, paspoort, boodpapieren en nu op weg naar de agent. Jawel, hij doet het werk. Dat is makkelijk. Clearing out from Mexico took me way longer than expected. It took me 1.5 days, so I had to leave the next day in the afternoon. And while at sea, I had to do all the small stuff like taking care that everything is is in the right place. So that's what I'm doing right now and getting ready for my voyage. I only have a few days. Good weather to get to Rotan, so I need to keep my speed up, but the weather forecast is really good, so everything looks good. I first need to pass Cozumel, and even south of Cozumel there will be still a huge current. That's what I expect, and after that it will be better. I learned from my last trip, so everything that makes a little bit noise, I am fixing that before I'm getting seasick or before it's dark. I think this would be a wonderful trip. Weg naar Roetal. Ja. Het is gewoon heel relaxed nu. Relaxter dan. Ik was best wel een beetje zenuwachtig na de laatste tocht van Cuba, omdat het echt wel heel wild was. Nu met dezelfde weersverwachting, maar allemaal heel rustig. Ik moet niet hard roepen, want dan krijg je altijd dat het. Allerlei schools aankomen, maar tot zover hoor je mij niet klagen. Alleen ik ben dicht bij de kust, dus ik slapen zal het niet worden vandaag. Morgen dan. Dus ik ben tevreden. Gaat goed. Lekker weertje. Niet zo keiharde wind als eerst. De eerste nacht heb ik niet geslapen, want ik moest langs de kust van Mexico varen. Heel dichtbij om de hele sterke stroming te voorkomen. Nu afgelopen nacht lekker geslapen. Eén keer in zoveel tijd even wakker worden. Even kijken, zijn er schepen om me heen? Hoe gaat het? Gaat het een goede koers? Ja? Overdag nog lekker geslapen. Alleen nu sta ik in dubio. Ik heb een grootzeil op. En de jib alleen. En ik ga lekker. Mijn boot vind ik iets... iets te hoge golven voor de wind, dus ik wil eigenlijk een zeiltje erbij zetten. Maar ik ben ook weer een beetje bang dat er een squall aan gaat komen. Ik ga op zich best wel de goede kant op. Mijn speed ligt een beetje aan de lage kant. En ik ben er net voor donker en dat wil ik graag verbeteren. Dat ik wat harder ga. Zodat ik er in daglicht aankom. Dus ik ga steeds wat erbij zetten. Helemaal lekkerder nu.